vaker op de Zwarte Cross? Een keer of 10 denk ik. Dus je komt hier uit de omgeving? Nee, uit Zuid-Holland. En wat is de Zwarte Cross? Gewoon bierzuipen en gezellig. Bierzuipen en gezellig. En merken we nog iets van het woke-gedoe van de afgelopen jaren? Nee, dat speelt. Nee, geloof niet dat het bij ons leeft. Nee, daar moet je maar in de stad voor gaan kijken, denk ik. Wat is de Zwarte Cross? Wat is de Zwarte Cross? De nuchterige Achterhoek is de Zwarte Cross, waar iedereen zichzelf kan zijn. En merk je hier nog iets van de woke-discussie van afgelopen jaar? Welke discussie? De woke-discussie. Geen idee. Wat gaan jullie nou de hele dag doen op zo'n festival? Ja, een beetje bier drinken eigenlijk. Een beetje wat? Bier drinken. En ook leuke dingen doen. We zijn in de gay bar geweest, we zijn in de tempel geweest. We hebben net nog een potje gesjoeld. Met oma's? Ja, met oma's. Dat was gewoon gezellig. Bent u hier voor het eerst op de Zwarte Cross? Ja. En we zijn met een bejaarden van een bejaardencentrum met een groep. En we worden zo dadelijk weer opgehaald. De één groep van 12 tot 3 en de andere van 3 tot 6. En 3 dagen lang. Vindt u het leuk? Ja, heel leuk. Heel gezellig. Voor herhaling vatbaar? Ja, nou van het jaar niet meer, maar volgend jaar wel weer. Nieuwe mode. Wat zeg je? Nieuwe mode, korte broek. Wat heb ik? Korte broek? Ja. Heb je dat afgesproken? Hey. Mist. Bier drinken en nog eens bier drinken. En wanneer is het geslaagd? Als we heel veel bier hebben gedronken. Ja, als we gaan dronken bent, jongen. Hey. En wat staat er voor jullie het programma? Waar kijken jullie het meeste naar uit? Bier drinken. Voetjes thuiskomen. Ja, heerlijk. Bier, een kipwrap, niks meer aan doen. Dan ben je er toch? Ja, dan ben je er. Ja, dan kan je het weekend volhouden.